en ik hoorde eigenlijk voor de radio een weerslag langskomen van het debat wat op die dag gevoerd werd. Wilders die had aangekondigd dat hij de film zou gaan maken. En dat vooral ook opmerkingen in zich zou hebben waarin hij de Koran of mensen vanuit de moslimtraditie zou vergelijken met fascistoïde opvattingen. En toen dacht ik van, ik merkte aan mezelf dat ik echt boos werd aan de opvattingen van de PVV. In de zin van, dit kan toch niet uiteindelijk datgene wat wij zijn in een land waar het woord tolerantie altijd met hoofdletters is geschreven. En ik heb toen het gevoel gehad van, ik moet hier wat op gaan ondernemen. Twee dingen. U zegt Wilders is het kwaad. Dat kwaad moet gestopt worden. Dat is op de persoon. Maar kijk, Wilders is, hoe je het went of keert, de voorzitter van die fractie. En op het moment waarop je spreekt over die fractie, dan wordt dat volledig geïdentificeerd met Wilders. Waar ik het over wil hebben, is datgene waar de PVV voor staat. En de PVV heeft in de achterliggende periode bij voortduring, en dat is hun recht, en ze hebben het recht op het vrije woord, maar tegelijkertijd vloeit daar wat mij betreft ook een maatschappelijke en politieke verantwoordelijkheid uit voort, om niet alleen te kijken naar een deel, maar ook te kijken naar het geheel. Plichten en verantwoordelijkheden horen in die zin ook bij elkaar. Dat je de PVV daar ook op mag aanspreken, uitdagen. Want hoe je het went of keert, het is een politieke partij zonder achterban. Natuurlijk, stemmers hebben zij. Ze hebben een positie voor 4 jaar in de Kamer. Maar ze hebben niemand die ze controleert of wat dan ook maar. En nogmaals, de dialoog wordt niet echt gezocht. Hij zegt, tenminste dat is zijn reactie, hij zegt nooit, ik heb het over die Ali of die Mohammed. Ik heb het over extremistische moslims. En de heer Terpstra noemt een naam, namelijk Wilders is het kwaad. Nou, ik spreek hem aan als volksvertegenwoordiger, want hij heeft natuurlijk zijn stem en zijn plaats in het parlement. En dat geldt niet alleen voor hem, maar dat geldt voor de hele PVV. Dus dat heb ik ook te respecteren. Hij vertegenwoordigt een deel van het Nederlandse volk. Maar hij en de PVV zou ook moeten weten dat het dus niet de enige stem is in Nederland. We kunnen kijken naar België, een cordon sanitair tegenover een partij die jou niet goed die jij niet ziet zitten. Dat is ook wel het laatste wat we zouden moeten doen. Dus in die zin heb ik zoiets van, ik vind dat we die positie van de PVV en de Kamer hebben te respecteren. Punt. Klaar. Geen discussie. Aan de hand van die ervaring met opa en oma heb ik dat boekje geschreven. En misschien is dat wel melancholiek, maar voor mij is dat eigenlijk het bewaren van herinneringen. Opa en mijn oma, die woonden bij ons aan de overkant. En mijn vader, dat was een hardwerkende man, die ging 's ochtends om 7 uur weg en die kwam 's avonds om 7 uur terug. Wij waren dus veel bij opa en oma. En mijn opa was een prediker. Niet een dominee, maar een prediker. Hij was een hartstochtelijk spreker. En bij voorkeur sprak hij met een luide stem over de lieve Heer en al het goede wat daarmee bedoeld werd. En dan gingen we eten en dan pakte die man een boek en dat legde hij er dan... Er ging al een zekere dreiging vanuit. Ja, dan ging dat boek open en dan had hij dat voorbereid en dan las hij voor het eten voor uit de Bijbel. Maar dat duurde zo verdomd lang. Wij hadden dus de zuurkool. Daar had ik dan in het midden zo'n vijvertje gemaakt. En dat was allemaal gestold. En dan zat ik aan tekeningen. Dat was dus, en dan ging dat weer terug in de keuken, werd het opgewarmd. Die man die was niet te stoppen. Links is mijn opa. Het is Hermannus Jantinus van Veen, zo heet ik ook. En rechts is Jan Frederik Albertus van Veen. En dat is je vader? Dat is mijn vader. En die hadden altijd ruzie. Echt, die schaakten met elkaar. En tijdens de helft van het schaken werd het spel gestopt. En ze sloegen elkaar bijna voor de bek. Terwijl die man prediker was. Ja, het ging altijd over socialisme en religie. En die konden het helemaal op dat moment nooit met elkaar eens worden. En dan was het niet agressief of fanatiek, want die mannen hielden van elkaar. Maar ze waren volkomen met elkaar oneens. En wij zaten als kinderen erbij alsof je naar tafeltennissen zat te kijken. Iedereen wist al, de partij van Poetin, althans hij is er niet eens lid van, maar Verenigd Rusland, die gaat winnen. En het was vooral belangrijk om een hoge opkomst te scoren voor die partij. Ook hier heb je gefilmd. Wat gaan we hier zien? We gaan nou kijken. Could you ask him if he has seen any irregularities? Yes, he has seen that someone made photo from his mobile phone of the ballot, of the ballot that he signed. Why would he do that? He tells us that he will show the picture and he will get money for that, for the
from the party he voted for. Ja, nou dat was een gerucht wat voorafgaand aan de verkiezingen al ging. Dat mensen bijvoorbeeld van hun werkgever de opdracht hadden gekregen van... jij gaat wel stemmen en je stemt wel op die partij. En dat toon je ook maar aan door een foto van het stembiljet te laten zien wat je getekend hebt. Mijn dochter gaat verliefd worden op een vent die ik wel dood wil rijden. Zo, daar zou je eens een actie tegen moeten beginnen. Nee, soms kwamen ze thuis met jongens. Daar was ik niet blij mee. Kun je dat profiel nader omschrijven, Herman? Wat bedoel je? Van die mensen waar je niet blij mee was? Nou ja, er stond een keer een gast voor de deur. En die was ouder dan ik.